Hey, nu moet je even wat zeggen. Gisteren heb ik toch met nazuur gekallen. En het ding is, constigheid aan het controle in het optrekken, hè. Dat zwaar is zichzelf. Ja, ik heb een uitje hier. Ja, dat gaat. Dat gaat Nee, niet. dat is net. Dat gaat niet. Daarnaast is echt dat zo, als we gauw, als Hij het moest dubbel controle hebben. ja, dubbel controle, Ja, ja. maar met gewoon een enkel controle. Nee, met een enkel niet, met een dubbel wel. Ja, met een dubbel wel. En dan kostte, maar juist dit opheffen dat 2 keer zwaarder is als tegen. Ja, niet aan. Ja, daarnaast is echt dat gek zo van, Rob is echt naast hè, en dan weer Rob pakken en dan Met weer. een enkel gaat het niet. Nee, dan is de buik hè. Dat is de muur. Ik probeer dat daarnaast met zo te leggen, want Bijvoorbeeld, als ik op deze kant stond en ik mezelf opheffen, dat zou je hè. ja, ja, Want dat is toch niks, dat is wat knuiken van dat dat wat zeg ik vorig wel. Dus dat zou je. Met een vliegkop, ja. Maar stond er bijvoorbeeld zo'n weesje aan de andere kant, dan Kost toch ik weer bij breuk. met de tweeën, maar wisten, ik kon ze altijd in gaan halen voor ballast, dat zie ik dat heel wel. Ballen, dan Dat is was dus te dat- doen.